530 jaar Antonius-Abt-Gilde. 1000 atleten vlakwatercross. Het is vandaag 20 januari. Dit is het Pelemaasjournaal. Veel dorpen hebben een eigen gilde. In Blitterswijk vierde het gilde vandaag zijn 530-jarig bestaan. Een heel oude traditie in deze moderne tijd. Het Sint-Antonius-Abt-Gilde Blitterswijk hield op maandag 19 januari de plaatselijke traditie van Koppermaandag. De gildebroeders en zusters kwamen bij elkaar in Café de Zwart. Ter gelegenheid van het 530-jarig bestaan was een uitgebreid archief te bezichtigen en waren foto's te zien op groot scherm. Blitterswijk kan dus terugkijken op een rijke historie. Het was een broederschap en die broederschap dat, was van de kasteelheren. Er was vroeger een kasteel en door het gilde werd het kasteel beschermd. En de kerk werd beschermd door het gilde. En wat is Koppermaandag? Ja, Koppermaandag dat komt van vroeger. Dat was 's maandags na 3 koningen. Werd Koppermaandag en verloren maandag. En dan hadden alle boeren, middenstanders, die hadden vrij die dag. En dan gingen ze allemaal gezamenlijk naar de café toe. En zodoende is Koppermaandag ontstaan. En Koppermaandag is altijd door het gilde van Blitterswijk is dat, in de vroegere jaren is dat gevierd. Er werd ook uitgebreid aandacht besteed aan de kerkhof van januari 2005, waar ook 2 prachtige beelden van het gilde gestolen werden. 2 gilden, prachtige beelden van het gilde, die zijn toen ook weggehaald. Die stonden in de kerk, maar het is eigendom van het gilde en die waren ook weg. En dat is toch gigantisch, veel impact op het dorpsgenoot heeft dat gemaakt. Ter gelegenheid van het jubileum is er op dinsdag 20 januari het feest van de patroonheilige Sint-Antonius-Abt. En tevens het 530-jarig bestaan van het gilde. We willen dat in stand houden op dinsdag na de 17e of dinsdag op de 17e, de teerdag. En die begint 's morgens om 9 uur met een heilige mis. Aansluitend in het Sint-Antonius kapelletje. We hebben een eigen kapel aan de rand van het dorp. En die bezoeken we dan. En er wordt geofferd en er wordt een gebed gedaan. En er wordt een borrel gedronken. Natuurlijk worden tijdens deze dag de jubilarissen in het zonnetje gezet. Je zou kunnen zeggen, iets dat 530 jaar bestaat is niet meer van deze tijd. Daar denken de leden van het Sint-Antonius-Abt-Gilde echter heel anders over. Ja, het is wel allemaal iets moderner geworden natuurlijk. Ja. En zeker als je dan de foto's hier achter ons kijkt, dan is het laatste jaar toch wel van alles veranderd. Niet qua tradities, want dat blijft gewoon. Met het vendelen en het schieten en alles, dat blijft toch wel gewoon. Maar je kunt toch wel merken dat het een modernere tijd is. Ja. Ik ben ervan overtuigd dat het zeker van deze tijd is. Ja, zonder meer. Ik denk 530 jaar wil niet zeggen van dat we een oude mannenclub zijn of een bejaardenvereniging of dat soort dingen. Nee, ik denk zeker dat wij met beide voeten in deze tijd staan. Zonder meer. Ja, daar ben ik echt van overtuigd. Gewoon met z'n allen. Het is eigenlijk hier een grote familie, wil ik niet zeggen, maar het is wel een bekend clubje, dus dan jawel, het gaat goed samen. Dat is het leuke eraan. En hoe zie jij de toekomst van het gilde voor je? Ik denk een stuk kleiner. Ja, want zoveel jeugd zit er niet meer bij, hoor. Dus het zijn er nog maar een paar. Dus het is moeilijk om jeugd erbij te krijgen. Ja. Blitterswijk is een klein dorpje. Dus ook voor ons blijft het gewoon heel erg moeilijk om voldoende leden aan was te krijgen. En je ziet gewoon dat in de loop der tijd de gemiddelde leeftijd natuurlijk langzaam omhoog aan het gaan is. Ja, en dat is natuurlijk minder vooruitzicht. Alleen ja, daarvoor proberen we ook zoveel mogelijk jeugd erbij te blijven houden. Kijk, is een gilde interessant? Is een gilde spannend? Ja, ik denk voor jeugd wel degelijk dat het mogelijkheden biedt. En ja, we hebben vendeliers, we hebben tamboers. Dus wat dat betreft hebben we eigenlijk meer dan genoeg te bieden. Alleen ja, of dat interessant genoeg is, ja, dat moeten we natuurlijk heel erg voor werken. Dat is zonder meer. Ja. De vlakwatercross verwacht komend weekeinde 1000 atleten die aan de verschillende onderdelen van de veldloop deelnemen. Dat heeft de organisatie bekendgemaakt. Ondanks de slechte weersomstandigheden en de extra uitdunningswerkzaamheden in de bossen in het natuurgebied Vlakwater ligt het parcours er dankzij de inzet van vrijwilligers van ATV Venray prima bij. Op zaterdag 24 januari
vinden de scholierenlopen plaats en de estafettelopen voor de leerlingen van de basisscholen. Ook wordt op zaterdag de loop voor personen met een verstandelijke beperking gehouden. Een dag later staan de masters, senioren, jeugdlopen en de pupillenreeksen op het programma. De vlakwatercross in Venray maakt deel uit van de Limbra crosscompetitie, waaraan een 9-tal verenigingen uit Limburg en Noord-Brabant deelneemt. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot woensdag 6 uur 's avonds. Donderdagavond om 7 uur is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht zal het zo'n 4 graden gaan vriezen. In de ochtend is er daardoor kans op gladheid. En in de middag is het droog en wordt bewolking afgewisseld met zonnige perioden. Het wordt niet warmer dan 3 graden. De zuidoostelijke wind kan het zelfs kouder laten aanvoelen. Dankjewel voor het kijken en graag tot donderdag.